Goedemorgen, vandaag lees ik voor jullie Jesaja 1 vers 1 tot 9. Visioen van Jesaja, de zoon van Amos, dat hij zag over Juda en Jeruzalem toen Uzia, Jotam, Agas en Hiskia in Juda regeerden. Hoor toe, hemel, geef gehoor aarde, de Heer heeft gesproken. Ik heb mijn kinderen opgevoed en grootgebracht, maar ze zijn tegen mij in opstand gekomen. Een rund herkent zijn meester, een ezel weet wie zijn voederbak vult, maar Israël mist elk inzicht. Mijn volk leeft in onwetendheid. Wee dit ontrouwe volk, met schuld beladen, volk van zondaars, verdorven geslacht. Zij hebben de Heer verlaten, de Heilige van Israël versmaad, hem de rug toegekeerd. Ben je niet genoeg geslagen? Verzet je je nog altijd? Heel je hoofd doet pijn, heel je hart is ziek. Van voedsel tot kruin, niets is ongeschonden. Een en al wonden en builen en striemen, niet verbonden, niet verzorgd, niet met olie verzacht. Je land is verwoest, je steden zijn verbrand. Vreemden stropen onder je ogen de akkers af. Vreemdelingen maken alles tot een woestenij. Wat rest er nog van Sion? Het is als een hut in een wijngaard, een schuilhut in een komkommerveld, een stad in het nauw. Had de Heer van hemelse nachten ons niet een laatste rest gelaten? Het zou ons zijn vergaan als Sodom en Gomorra. Met deze woorden geeft Jesaja zijn visitekaartje af. Hij is de profeet die ons dit jaar bij de hand neemt naar het kerstfeest toe. Jesaja is een echte geluksbezorger. Maar hij is geen Sinterklaas. Hij is profeet. En met stevige woorden maakt hij duidelijk wat er aan de hand is. Oorlog maakt steden en akkers kapot. Jesaja zet het wereldgebeuren in een ander licht. We zullen merken dat er perspectief is. Hier aan het begin van het Bijbelboek Jesaja voel je hoe krachtig Gods afkeer van al dat kwaad is. Door de stem van Jesaja heen voel je Gods boosheid. Juist in deze krachtige taal spreekt een God die om zijn volk blijft geven.